Vandaag gaan we naar een van de mooiste en grootste eilanden van Nederland. We gaan naar Texel. 14.000 inwoners en er zijn iets meer schapen zelfs. Maar het eiland staat bekend inderdaad om zijn schapen, maar ook om de mooie natuur en de hele mooie kleine dorpjes. Ik ben heel benieuwd wat we vandaag gaan tegenkomen. Als je Texel gaat bezoeken, dan kan er één ding niet ontbreken om langs te gaan en dat is Ecomare. Een fantastisch mooi zeehondencentrum hier op het eiland. Nou, Ecomare die vangt onder andere zeehonden op, vogels, ook wel verschillende soorten vissen. En Ecomare die doet educatief met de zeehonden voor de mensen. Er worden ongeveer 120 zeehonden per jaar opgevangen en er worden nog heel wat zeehonden meer gemarkeerd, maar die komen niet bij Ecomare terecht. Waar komen de zeehondjes eigenlijk allemaal vandaan? Is het allemaal de kust aan de Noordzee? Ja, de meeste komen inderdaad uit de Noordzeekust vandaan. Ook nog verder zwemmen er nog wel wat zeehonden, maar die komen bij andere opvangcentra's terecht. Ik zie dat er heel veel visjes worden gegeven. Heb je enige heel veel kilo per jaar? Zo'n 3 tot 4 kilo vis per dier per dag. Er gaat nu ongeveer 60 kilo vis per dag doorheen. Dus ja, er gaat echt wel heel wat pakken doorheen. Er wordt wel meerdere keren per jaar een hele grote bestelling gedaan voor vis. Maar het precieze aantal zou ik zo niet durven zeggen. Nou, hoe komen jullie aan het geld eigenlijk? Werk je met donateurs? Ja, we hebben donateurs voor de zeehondenpups in de opvang. Die kunnen een pup adopteren en ook een paar zeehonden in de vaste groep kunnen ze adopteren. En ook door mensen hier op bezoek te laten komen bij Ecomare komt het geld eigenlijk binnen. We zijn nu op het hele mooie strand van Texel. 30 kilometer is hier. En daar is ook van alles te vinden. Wij vinden dit net op het strand. Maar als het donker is en vooral in de winter spoelt hier van alles aan. En daarom gaan wij nu naar het Juttersmuseum. En daar gaan we laten zien wat je hier allemaal kunt vinden op dit prachtige strand. Wat maakt het museum uniek? De enorme grote collectie met spulletjes van het strand. Van 90 jaar jutten. Dus 90 jaar scharrelen op het strand, alles bij elkaar verzamelen. En dat is wat je hier ziet. En jutten jullie zelf nu ook nog? We jutten nog steeds, zeker. Ja, vooral in de wintermaanden, hè, na stormen. Wij komen beide uit juttersfamilies ook. Dus het gaat van opa naar vader naar zoon, zeg maar, over. En ja, we jutten in de wintermaanden nog steeds, absoluut, ja. En ja, als het een beetje begint te stormen, dan moeten we eruit. Iets morgens vroeg, hè? 's morgens vroeg uit bed, strand op en dan hopen dat je de eerste bent. Want als je nu iets vindt op het strand, mag je dan alles gewoon maar meenemen? Nou, officieel niet. Het is in principe zo, alles wat je van waarde vindt op het strand, dat mag je niet zomaar meenemen. Dat moet je aangeven, dat moet je melden. En dat doe je bij een strandvonder. Want wij hebben op Texel de strandvonderij. De burgemeester is de hoofd van de strandvonderij en die heeft een aantal mensen, de strandvonders. Die zorgen dat als er iets aanspoelt van waarde, ja, dat het dus van het strand afkomt. En die gaat dan op zoek naar de rechtmatige eigenaar. Vind je nu andere dingen dan vroeger? Ja, want vroeger gingen ze echt voor het hout naar het strand, hè, schuur ervan bouwen, de kachel ermee warmen. En nu vind je plastic, schepjes, speelsgoed, uit containers van alles. Eigenlijk heel veel rommel. Wat is nou het meest unieke wat er ooit gevonden is? Flessenpost is natuurlijk altijd heel erg leuk en vooral als het ergens ver vandaan komt. Maar een ringboei met de naam van het schip, ja, dat is toch wel een topstuk als je dat dan weer op het strand vindt eigenlijk, hè?
De laatste winter hebben we ook wel veel spullen van migranten gevonden. En dat is natuurlijk ook best wel een minder leuk verhaal natuurlijk. Hè. De oversteek vanuit Frankrijk naar Engeland. En ja, ook weer stormen en dan gaan er ook wel spullen van mensen overboord. En ja, die spoelen dan uiteindelijk hier bij ons op het strand ook weer aan. Schoenen, rugzakjes met persoonlijke dingen. Ja, en dat zijn toch wel de mindere leuke vondsten. Maar ja, het hoort er wel bij natuurlijk. Zijn jullie het hele jaar open? Wanneer kunnen mensen jullie bezoeken? Ja, we zijn in principe het hele jaar open, behalve januari. Dan zijn we zelf even tussenuit. Maar in principe het hele jaar van 10 tot 5, 7 dagen in de week. We zijn nu in het kerkje in Den Hoorn. We liepen hier net naar binnen en mochten even zelfs op het orgel spelen. En het orgel is uit 1846 als ik het goed heb. En deze kerk komt uit 1400 en is gebouwd op de grondvesten van een kerk uit 700. Dus echt uniek dat we hier even mogen zijn. We zijn nu in Den Burg, het grootste dorp van Texel. Hier wonen meer dan de helft van alle inwoners van Texel. Niet alleen een heel gezellig dorpje met wat winkeltjes en een bioscoop, maar ook hele mooie geveltjes om op foto te zetten. Ga je mee? Het was even een klim. We zijn nu bovenop de protestantse kerk, midden in het centrum van Den Burg. En je kunt er helemaal rondom het eiland zien en zelfs Den Helder. We zijn nu op het meest noordelijke puntje van Texel, in de buurt ook van Koksdorp. En je ziet het al achter me, dat is de mooie vuurtoren die heel erg bekend is. Als je aan Texel denkt, denken de meeste mensen ook aan deze mooie vuurtoren. En hij staat ook op het logo van de Texelse brouwerij, dus daar komen we hem ook tegen. De vuurtoren komt uit 1864 en is halverwege de 19e eeuw bedacht de notaris Kikkert. Die bedacht dat er zoveel strandingen waren van schepen hier aan de kust, dat het tijd werd voor een vuurtoren. En zo is deze vuurtoren ontstaan. Ja, we zijn in de Mokbaai. Dat is een beetje, ik zie het maar een beetje als mijn achtertuin.
En dat is een getijdengebied en het stikt hier van de meeuwen, de sterns. De steltlopers komen nu weer. Hè. Het is inmiddels bijna eind juli. De steltlopers komen terug. Dus rossengutto's, schoolexers verzamelen zich, lepelaars, aalscholvers. Ja, hoge mate van diversiteit. En je hoort de kokmeeuwen ook roepen en de sterns. Ja, het is fantastisch. Helemaal mooi. Texel staat echt bekend als vogeleiland ook. Ja, zeker. Ja. Welke andere plekken zou je als vogelliefhebber aan moeten doen hier? Als je echt weidevogels wil zien, dus bijvoorbeeld heel veel veldleeuwiken wil horen, wat zou je naar Polderwalenburg kunnen gaan. Dat ligt er nu heel mooi bij. In de trektijd is eigenlijk alles langs de Noordzeekust heel tof. Maar dan zou ik zeker vlak bij de vuurtoren gaan kijken. Hier vlak aan de overkant van de Mokbaai, daar liggen de horstmeertjes. En dat is echt wel heel bijzonder. Hè? Want daar stikt het van de blauwborst en daar broeden de kiekerdieven. Dus dan heb je wel een paar leuke. Hè? Dus eentje echt midden op het eiland, de kust en een beetje moeras. Ja. En dat is sowieso het leuke van Texel. Het is groot genoeg om op een dagje op je fietsje zoveel mogelijk gebieden aan te doen. Ja. Dus als je een beetje je verrekijker goed gebruikt, dan kun je wel 100 soorten op een dag zien. Ja. Nou, dat is echt fantastisch. Ja, geweldig. Ja. Onze dag Texel zit erop. Wat hebben wij genoten? Ik heb echt het zomergevoel gekregen met 1 dag Texel, met Ecomare, het Strandjuttersmuseum. Met de vogelaar Vincent zijn we op stap geweest. De mooie dorpjes, mooie fotoplekken en je kan hier fantastisch wandelen en fietsen. Dus dank voor het kijken. We hopen dat jullie ook zo genieten van wat wij vandaag hebben beleefd. En tot het volgende filmpje. En vergeet je niet te abonneren op ons kanaal.